Plasmolen Schoon door Leonie Horster. Lang is het reeds geleden, maar nog kan ik doorleven al de beelden en gewaarwordingen die me bestormden en overweldigden toen ik voor het eerst door het bos van de Jansberg ging, komende van Groesbeek in de maand augustus om een collega wonende aan de plasmolen te bezoeken. En wanneer ik thans een opgetogen vriend al het mooi kan tonen van wat ik langzaamaan heb liefgekregen, voel ik al de blijheid weer van toen. Zijn verwondering en vreugd over al dat nergens nog geziene maakt alles weer voor je nieuw, doet je goed en streelt als vleitaal de jonge moeder over haar kind. Het mooi hotel De Plasmolen, dat in zijn blankheid oprijst aan het water, staat daar als blijk van erkenning van het schoon der natuur. Doet soms denken aan een tempel waar zomers komen om te rusten, vermoeiden van het leven, ter aanbidding van de Godheid die een oord zegent met zoveel schoon. Nergens vond ik een natuur die nog zo onbedorven is gebleven van de steeds voorwaarts dringende cultuur, die, helaas, zoveel van het echte zuivere schoon bederft. Nog kwam geen bouw van villa's dissonant te brengen in de harmonie van het geheel. Nog ongeschonden of verminkt leeft daar een leven als niet van onze eeuw, droomt nog een poëzie, vreemd aan onze dagen, ontroerend soms en angstig voor hen die uit een gang van het jachtende leven komen. In het bos fluisteren nog stemmen uit lang vervlogen dagen. De weelderige groei van bomen en planten draagt nog een oerkarakter, zoals men nergens anders vindt. Het sterk heuvelachtig terrein biedt soms panorama's van uren uitgestrektheid, voert dan weer in valleien van een plechtig somber schoon. Veelal zijn de heuvelen begroeid met dichte, rijzende stammen van dennen, waaronder een klaar zilverachtig licht. Het schijnen soms sprookjespaleizen in roerende rust, tempels van eenvoud, tempels van God met gewijde harmonieën, als ruisend de wind speelt met de toppen der bomen. Dan weer is er een meer, geheimzinnig zich verliezend in dichte geboomte, als wilde het zich verbergen voor onbeschaamde blik, gevoed door kabbelende beekjes, zo helder als kristal, zacht zingend, voorwaarts huppelend, als spelende knapen. Hier spreekt eerst de stem van de stilte. Het schijnt alles overtogen met een waas van mystiek. Geen geluiden van het grote leven dringen tot hierdoor. Het al ademt een geest die ons tot mijmeren noopt, opvoert tot een hoger schoon door zo plechtige stilte en roerende rust. Voorwaar dus een oord voor hem die te rusten begeert voor het nerveus bewegen van een grote stad, die kalmte zoekt voor zijn geest. En hoezeer is deze streek veelzijdig en afwisselend, schilderachtig en rijk. Hier stijgt zingend de leeuwerik omhoog, vliegt krijsend de kieviet boven het hoofd van de wandelaar, genieten de schonkige koeien in ongekende ruimte. Hier tekent zich de zandweg tegen het donkere groen van een dennengroep.
Hier is de rust van een ander karakter, zingt de fee van de natuur schoon in andere zang. Ginds staan de huizen van het landvolk te dromen, als neergesmeten langs wegen die zwaar doorploegd zijn van het spoor der karren. En stil rijst boven de daken, schitterend in het blauw van de lucht, lieflijk de kerk van het dorp. Het is of de hand van een kunstenaar, bedreven en los, hier alles plaats gaf. Het is bijna met vrees dat ik gewaag van het hier levende schoon, angstig als ik ben, dat het niet veilig meer zal zijn en dat het gemeengoed gaat worden, zodat de hand van profanen die heiligheid schendt. Maar wie in de goede gezindheid tot dit mooie oord nadert, die zal zich niet bedrogen zien en hij kan vertrouwen in het gastvrij hotel De Plasmolen zich thuis te zullen voelen.